Vandaag lopen Thijs en ik de wandeling Gerendal VA18 van 6,3 kilometer. En die is door Valkenburg aan de Geul, onder andere. En Thijs die komt helemaal uit Amsterdam en ik zeg ja, je moet dat Limburgse heuvelland eens komen zien. En dat zijn we vandaag aan het doen. Thijs, wat vond je van de wandeling? Ik ben onder de indruk. Vooral wat ik gezien is die prachtige heuvelen met die bossen erop. Ik voel me helemaal tot rust aan het komen hier. Het is zo on-Nederlands eigenlijk. Ja, hè? Ja, dat ik ben je dankbaar. We komen in deze route langs kasteel Schaloen, langs kasteel Genhoes, natuurlijk door het heuvelland, maar ook door de weides met de mergelandschapen. Nu is het wel slecht weer, we hebben toevallig een slechte dag, ja. Maar ja, het is hoogstamboomgaarden, alles erop en eraan in deze route. Je kunt hem volgen via de rode paaltjes en je kunt gratis parkeren bij Schin op Geul. Schin op Geul, ja, bij de station. Ja. Ben je met de schapen aan het communiceren, Thijs? Je ziet al met regen goede schoenen aandoen, anders lig je op je gezicht. Als 60-jarige kan het pad nog net lopen met dit type weer, maar ben je wat ouder zou ik oppassen. Ja. Want dan wordt het wat glibberig en glijderig. Nou, ik vond het ook behoorlijk glibberig, dus... Oké, nou. Heel veel plezier. Doei! Hoi! Nou mensen, ik stond vast in de blubber en al deze mensen hebben mij geholpen. Kijk nou. Dit is Schin op Geul. Jullie wonen... Oh, nu ben ik ook nog gevallen.